ook opzoeken. Dat is de inzet van de lucht. Heel goeie avond. Vorig jaar was de winter al voorbij. We hadden toen al maximaal rond 10 graden. En daarna ontwikkelde het naar 20 graden. Dit jaar is het dus echt wel heel anders gesteld. En vannacht bijvoorbeeld gaat het dus alweer heel goed vliegen met minimale waarden van min 3 tot min 5 graden in lage Midden-België. Waardoor het veel naar min 8 graden. Hier ook nog enkele in de hoofdstad de nachtperiode. En dan krijgen we brede opklaringen. Nu later vannacht gaat de bewolking opnieuw toenemen hier in het oosten van het land. Dat is niet bij te vertellen dat het op de vorige richting is. En morgen dan in eerste instantie in Zuid-Spanje tot de veel plaatsen zon gaan weer in het oosten. Daar zijn ook veel wolkenvelden. Daar gaat het ook al wat licht sneeuwen. En de verwachting is dat die bewolking gaat opschuiven naar het westen, zodanig dat het op steeds meer plaatsen grijs gaat worden. Wat lichte sneeuw mogelijk verwacht. De laatste hier in het westen mogelijk tot de avond zal blijven. Alweer morgen een gure wind waardoor het gaat aanvoelen. Die gaat de hoogte naar zo'n 1 graad, 2 graden. Dus op tegen dat hoogveld. En met de zuiden van de Maas zijn dat de maximale waarden van 0 tot min 4. Dit zijn de weerkaarten. Overdrukgebied ten noorden van ons blijft een oost tot noordoostelijke aanvoer in die stroming. Dit is nog altijd een storing, maar goed, dus van het licht kan gaan sneeuwen voor het dus morgen. Storing moet verzorgen dat het verhoogd gaat naar het oosten en dat het dus sneeuw invloed mag gaan. Ook in de nacht van zaterdag op zondag gaat het op momenten ook wat licht sneeuwen. Dat wil zeggen dat het zondagochtend zelfs op meerdere plaatsen wit kan komen te liggen. Dus het kan gevaarlijk worden dan ook op de weg. En zondag zelf hebben we ook nog te maken met diezelfde storing. Dus op zondag gaan we geen zon te zien krijgen en kan het af en toe wat licht sneeuwen. Het zijn geen grote dramatische toestanden dat niet, maar toch elke sneeuwblokje die gaat ook blijven liggen. Als we dan verder in de week kijken, dan na het weekend in eerste instantie is het ook nog wisselvallig met altijd nog wel restanten van storing boven ons land liggen. Nu, we denken wel dat het wat zachter gaat worden, dus maak ik in dat als er iets valt, dan is het de sneeuwvlok in Ardennen. Maar in Vlaanderen gaat het dan eerder om wat smeltende sneeuw of enkele regendruppels.